Waar de watermolen in de 18e eeuw dagelijks draaide voor de textielindustrie, daar maakt hij nu nog maar een paar keer per week zijn rondjes. Dit om de bezoekers te laten zien hoe ouderwets meel wordt gemalen. Met sluiswachter Chris heb ik het water tot hier gekregen. Maar om het water op het gat te krijgen, moet ik weer zijn bij de molenaar. Toch, Leon? Ja. Wat moet je doen? Ik moet nu hier een sluis opentrekken. Dan gaat het water door deze goot, dat heet de kanjel. En dan komt het bovenin de bakjes van het water af. Oké. En dan gaat hij draaien. Ja, het kraan in de schuddebak, hè? Kraan in het schuddebak. Het schuddebak wordt gebruikt voor het doseren van het graan tussen de stenen. Dat kunnen we op 3 manieren doen. Ten eerste met de schuif. Hoe verder open, hoe meer graan tussen de stenen komt. Ja. Door de helling van de schuddebak. Ja. En met de spieleman. Dus een nokkenasje die hier tegenaan stoot om het graan tussen de stenen te doseren. Waarom is dat zo belangrijk om dat te doseren? Als je te veel graan zou tussen laten, dan gaat de stenen stilstaan. Oh. En als je te weinig hebt, dan slijten de stenen te veel. We hebben nu het meel. Als we dat willen verfijnen, dan kunnen we dat mooi daarin weer gooien dan, hè? Dat klopt. Dit is een builkist. Als we met de stenen malen, heb je altijd volkorenmeel. Als je witte meel wil hebben, dan wordt dat uitgezeefd. Dan gooien we hier het meel in. Komt midden in deze trommel terecht. Die gaat draaien. Dan valt hier de bloem uit. Hier het gries uit. Ja, deze vind ik de mooiste.